Hallo, ik ben Dr. Frode Geijmans en in deze korte video bespreek ik met mijn cliënt het botox-resultaat. Goeiedag. Hi. Ik heb een aantal vragen over botox. En ik vroeg me om te beginnen af, als je het toebrengt, wat is de werking? Hoe lang duurt het ongeveer? Als je kijkt van hoe lang botox werkt, dan is er een beetje variatie, maar meestal is het tussen de 3 en de 4 maanden. En hoe zit het bijvoorbeeld met, je ziet dan die foto's van celebrities in magazines. En dan zie je hele rare eindresultaten. Hoe zit dat dan? Is dat botox? Op het moment dat je een raar eindresultaat ziet, is het vaak dat mensen een heel glad voorhoofd hebben. Meestal is dat een combinatie van een facelift, van peelings, van laserbehandeling. Dus dat is meer de wens van de klant, in dat geval een celebrity, om helemaal glad eruit te zien. En dan wordt alles uit de kast getrokken om het zo glad te krijgen. En dan wordt het vaak botox genoemd. Maar eigenlijk is dat geen botox. Als je met sec naar botox kijkt, geef je wat rust aan de spieren. En daarvan krijg je een natuurlijkere blik. Je kan dat ook veel te veel doen, dus dat je een heel glad gek voorhoofd krijgt bijvoorbeeld. Maar dat is een keuze van de arts, dat doen wij niet. Oké, want dat is iets wat mij toch wel een beetje afschrikt. Dat die rare gezichten die dan opeens gevormd worden. Ja, dus nogmaals, in principe hoef je daar niet bang voor te zijn. Omdat als je botox gewoon goed doet, dan ziet het er heel natuurlijk uit. En dat is ook de filosofie van onze kliniek, maar veel meer klinieken in Nederland. Doe die behandeling zo dat je dus niet ziet dat je behandeld bent. En als ik nou over een jaar zwanger wil worden, zou ik dan ook botox kunnen gebruiken daarvoor of daarna? Of... Ja, dus botox in de zwangerschap mag je zeker niet doen. Maar voor of na de zwangerschap, dat kan zeker. Maar het belangrijke is dat je geen borstvoeding meer geeft. Dus geef je nog borstvoeding, mag je ook geen botox doen. Maar zou je het een week voor je zwangerschap bijvoorbeeld doen, dan kan het gewoon. Ik heb een vriendin die heeft botox gebruikt. En je gaf net al aan, de periode is 4 maanden. Bij haar was het na 1,5 maand uitgewerkt. Kan je dan terugkomen? Hoe gaat dat dan? Hoe werkt dat? Ja, botox heeft een bepaalde werkingsduur en dat is bij iedereen verschillend. Wat we dan zeggen, het blijft tussen de 3 en de 4 maanden zitten. Maar sommige mensen zien dat het korter blijft zitten. Nou, dat kan een keuze zijn, dat we gewoon net wat minder botox hebben gebruikt, dat het natuurlijker is. Maar vaak wordt ook gedacht dat de botox eruit is, zou ik maar zeggen. Omdat mensen een klein beetje beweging hebben. Maar als je dan gaat bekijken hoeveel beweging ze voor de behandeling hadden. En op dat moment, bijvoorbeeld na 1,5 of 2 maanden. Dan zie je dat ze misschien nog maar 10% van de beweging hebben. Maar het idee hebben dat alles weer terug is. En dat is gewoon een kwestie van mensen terug laten komen. Uitleggen waarom ze een klein beetje beweging hebben. Hoe botox eigenlijk precies werkt. En in die zin wordt je in principe gewoon bijbehandeld als je iets belooft. Wat je niet na kan komen, dan word je gewoon bijbehandeld. En hoeveel behandelingen heb ik nodig voor het eindresultaat om die rustige uitstraling te hebben? Nou, in principe heb je gewoon 1 behandeling nodig om een goed resultaat te krijgen. Nou, hoe we een behandeling wel opbouwen is dat we net iets te weinig doen vaak in het begin. Dan kom je terug na 2 weken en dan kijken of je nog bijbehandeld moet worden om het perfect te krijgen. Dus daarmee voorkom je eigenlijk dat je gekke complicaties kan krijgen, zoals een Dr. Spock wenkbrauw of hangende wenkbrauw. In die zin een beetje op te bouwen in 2 behandelingen, zorgen ervoor dat je een perfecte resultaat krijgt. En in principe moet je, om het bij te houden, zou je dan 3 tot 4 keer per jaar moeten komen? Of? Ja, dus hoe vaak je terug moet komen is een beetje afhankelijk van je verwachtingen. Okay. Dus op het moment dat je een helemaal glad voorhoofd hebt zonder beweging, dan zou je het wat vaker moeten doen. Maar dat is ons advies in ieder geval niet. Want persoonlijk vinden wij het gewoon niet mooi als je geen beweging hebt. Wij vinden het mooi als je een beetje beweging overhoudt. Nou, dan zie je dat je iets minder vaak terugkomt. Dus dan reken je dan op 2, soms 3 keer per jaar. En is het schadelijk? Zijn er al eindresultaten dat het schadelijk is? Nee, botox is absoluut niet schadelijk. Dus wat het doet, is het geeft rust aan de spieren. Daarmee wordt de spierbeweging minder, daardoor worden de rimpels minder. Maar voor de rest doet het helemaal niks. Dus het is niet schadelijk voor je gezondheid. Want hoe lang is het nu op de markt? Het is al meer dan 20 jaar op de markt. En het wordt ook, hoeveel behandelingen precies worden gedaan? Nou, miljoenen. En er zijn nog geen gekke schadelijke effecten gevonden van botox. Ik hoorde laatst ook iets heel aparts dat je het tegen migraine kan gebruiken, tegen migraineaanvallen. Klopt dat? Ja, dus botox, behalve dus dat het rimpeltjes weghaalt, kan het ook migraine stoppen. Nou, hoe het dat doet, is dat bijvoorbeeld de focus waar migraine begint, is vaak tussen de wenkbrauwen, achter de ogen of in de nek. Nou, daar geven we de spier rust. En wat we daarbij zien is dat de hoeveelheid aanvallen vermindert, maar ook de ernst van de aanvallen.
Maar buiten migraine werkt het ook bijvoorbeeld tegen zwetende oksels. Dus door de oksels te behandelen stop je eigenlijk met zweten. En daarmee ben je eigenlijk van je hyperhidrose klachten af. Dus zoals je ziet is botox dus werkzaam tegen rimpels. Wat eigenlijk het meeste gebruikt wordt. Soms tegen migraine, soms ook voor de oksels. Nou ja. Zoals je al hoort zijn er heel veel vragen over botox en de botoxresultaat. En heeft u zelf nog meer vragen, kijk dan of even op onze website of bekijk een van onze andere video's.